Het boem van Frieske Vogelwachten denkt door een plan om leerpaaien in een brietmachine uitkomen te letten. Dat zou de oplossing wezen kunnen om de delgong van de lippenstoon uit te remmen. Er zullen dan zo'n 10.000 aaien kunstmatig uitbreid worden matten. Wij zeggen voor dat wij bijgelijks een flink aantal aaien, zeg maar een 10.000 aaien uit het veld hellen. Dat zijn de eerste leerpaaien, zeg maar in de periode maart, misschien krijg ik nog begin april. En die aaien willen wij onder de breedmachine, in de breedmachine stappen. Daar komen pieken uit en die pieken willen wij grut brengen. En in de rin van maaien uitzetten, zodat ze weer aansluiten kunnen bij die peerleerpieken die het in de natuur leeft. Ja, hoe vallen zo'n dat Olympië kennen? Nou, wij gaan toch wel uit van een uitvalpercentage van een procent 50. Dus dat de helft van de uitbreide aaien dat ik vlugge liepen worden. Op natuurlijke wijze groeien op het stuit kwalijk jonge lippen op vanwege roofbeesten. Het BFVW had de oude weekend in regio-geerkomsten praten over het idee van de brietmachines. Mocht elke niet een voor het plan wezen, dan moet er bij de provincie een ontheffing onvregen worden in het rand van de nieuwe natuurwet. Het meenemen van leerpaaien mag nou net. De wet praat over de gunstige staat van instandhouding en die er op het stuit net. Dus dat is wel iets wat je door je met deze vorm van uitzieken de staat van instandhouding geweld doen, of wordt die daar juist beter terug? Nou, dat is iets wat we heel goed beschermen. Dat sterk nou, daar ben ik een protemeester die er weer oorzoek denken. Dus wij maken daar heel goed naar schermen, juristen en onze ambtenaren. En met name ik maar de BVW, wat is haar plan precies, wat budget het en ken het. Op 12 december praat het BVW verder over het onderwerp.